Samen beleven, samen geluiden, samen vieren, och passie kent geen grens. Samen beleven, samen geluiden, samen vieren, och passie siert de mens. Door Amsterdam, gans alleen over straat. Geen mens die nodig keek of toen dich alleen maar kwaad. Door Amsterdam, met 10 zorgen onder de arm. Kom maar bij ons, ja, want hier is het waar. Samen geluiden, samen vieren, och passie kent geen grens. Samen beleven, samen geluiden, samen vieren, och passie siert de mens. Dus thuis dan, vastgenageld aan de grond. Doe wil ze beste, maar vertelt zich dat ook rond. Dus thuis dan, met die... Het meeste keek goed naar de repetities, samen. Met z'n allen, de eerste keer. Ja, dat is spannend. En ja, heel veel zin in. Dus. Ja, Laura en ik hebben het er net al even over gehad. We zitten in de werkgroep Proloog onder andere. En we kijken wel heel erg uit naar dat proloog. Dat is voor ons het begin als we daar in die kerk zitten. En we zijn nu heel hard bezig met de verhalen te schrijven. En het wordt prachtig. Ja, we hebben er echt een groot gevoel bij. Ja, inderdaad. Ik ben ook heel benieuwd wie dat straks allemaal gaat samenkomen. We voor nu heel aan het werken zijn. En we zitten niet alleen in de werkgroep Proloog, maar ook griem en kostuum. En ja, ik ben ook wel benieuwd wie straks het hele totaalplaatje eruit ziet. Als alle puntjes op de i staan en iedereen de kleier en de kapsels heeft wie het moet zijn. Ja, dat kijk ik ook wel heel goed. Ja. Gewoon alles bijeenkomt. Ja. Oh, ja. Eigenlijk vanavond al. Überhaupt het beginnen met het bijeenkomen van de crew, het bijeenkomen van de kaas, de lui leren kennen. Gewoon eens fysiek samen zijn om eens te gaan kijken van nou, wij is nu eigenlijk wij. Het is toch een beetje aan elkaar snuffelen en elkaar eens leren kennen. En dat vind ik eigenlijk datgene waar ik al een lange tijd nog moet kijken. Maar ja, hopelijk gaat het vanavond en is gebeuren om er eens een groep van te maken. Om er straks ook een show en passie voor te maken. Dankjewel. Zeg Bram, hoe kijkt dich nu eigenlijk het meeste heruit? Ja, hoe ik het meeste naar uitkijk is eigenlijk van alles. Vooral het samen zijn van de hele groep om dan samen het talent te mogen laten zien en een heel voltallig publiek. En ja, daar kijk ik het meeste uit. Maar even nog heel anders, hoe kijkt dich eigenlijk het meeste uit? Wat mij het meeste aanspreekt, dat is eigenlijk, want hier dat plein vol geboet is met zo'n soort van catwalk. Van hier naar daar gelopen geloof ik en dan komt door een bühne en nog ergens in de koor. En dan is de straat afgesloten aan 3 plaatsen. En als het dan allemaal in bedrijf gaat en het draait allemaal, ja, dat is eigenlijk het moment wat in mijn kop zit. Dat is wel heel schoon, hè?
Ja, we het meeste naar uitkijken eigenlijk om gewoon te gaan beginnen. Iedereen wordt nu ook gesteed samen te kunnen gaan oppakken. Toewerken aan een supermooi evenement wat we met z'n allen gaan neerzetten. En daar kijk ik echt het meeste naar uit, echt beginnen met z'n allen. Ik kijk het allermeest uit naar het moment dat we morgen gaan uitvoeren. Wie het idee ontstaan is, wordt het zo klein en zo ontastbaar. En als ik al zie wat er al in 2 jaar gegroeid is, met de samenwerking van zoveel mensen, zoveel vrijwilligers en zoveel mensen die belangeloos hieraan willen bijdragen, dat is zo motiverend en dat geeft je gewoon een kick. Ik kan echt niet wachten tot we aan de gang gaan en dat we ook echt kunnen spelen. Kom maar bij ons, ja, want hier is het warm. Samen beleven. Ja, ik heb een dochter die altijd als kind zei van ik verheug me niet op het schoolreisje. Want als het dan geweest is, dan is het al voorbij en dan kan ik me niet meer verheugen. Dus hoe ik me het meest op verheug, is op het verheugen van de uitvoering en het samenwerken met de cast en crew. Dus dat vind ik gewoon, ja, dat leert ze elkaar het beter kennen. En nu zien we allemaal nog vreemden voor elkaar en straks voor samen gaat gemaakt. Ik kijk het meeste uit naar zo'n schoon stuk met zo'n leuke groep te mogen gaan maken. Want we hebben elkaar vandaag natuurlijk pas in het echt gezien, maar we hebben een quizavond gehad. En ja, en merkten ze wel al wie bijzonder dat deze groep is. En daar heb ik wel echt heel erg veel zin in. Ja, dat gaat heel raar klinken. Ik kijk het allermeeste uit naar het weer samen zijn. Het weer hier op dit plein met al die lui bijeen mogen komen. Met ons geweldig koor, band, 140 man crew en cast om ons heen. En dan niet op ongeveer meter, maar gewoon kort bijeen. En samen alles weer kunnen beleven. Daar kijk ik eigenlijk nog meer naar uit dan het hele spektakel, het passieverhaal. Ja, daar kijk ik naar uit. Het meeste kijk uit dat weer een verhaal hopelijk gaan vertellen. Wat niet alleen van toen was, maar wat een verhaal is wat eigenlijk altijd al het bestangen. En wat weer ja, in een Oost-versie gaan vertellen. En ja, wat eigenlijk ook gewoon een verhaal van nu is. Ik kijk het meeste uit naar het moment dat de klokken slaan en het hele passiespel gaat beginnen. Dat is het moment voor mij. Edith, hoe kijkt Stig nou uit? Naar welk moment? Ja, ik naar het moment dat het gewoon allemaal samenkomt. We zijn al bijna 3 jaar bezig en nu is het nog maar 1 jaartje. En ik ben zo benieuwd hoe het gaat zijn als het allemaal straks bij elkaar komt. Super spannend. Ik denk toch gewoon met z'n allen samen kunnen beginnen met de repetities. Dat is nu op dit moment hoe ik het meeste naar uitkijk. En dan ja, uiteindelijk gewoon om samen gewoon het stuk in het plat neer te kunnen zetten. Dat lijkt me wel heel chic. Hoe ik het meeste naar uitkijk, om met een enthousiaste groep het verhaal van toen eigenlijk ja, samen te brengen met het leven en de verhalen van nu. Daar kijk ik wel naar uit, ja. Ja. Zeg Esther, hoe kijkt u eigenlijk het meeste naar uit? Eigenlijk naar het koor. Daar zijn ze op dit moment mee bezig met leden te werven en lui te vragen die met willen doen. En ik ben wel heel benieuwd of er ook lui uit Duitsland met gaan doen, lui uit België, of dat toch alleen een Nederlands iets blijft. Dus daar ben ik wel benieuwd naar. En dich? Nou, kijk, we hebben natuurlijk heel veel goede lui gekast. Ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig of die dat ook kunnen gaan waarmaken. Het is nogal gat. Ze hebben maar 1 moment om te schienen. En dat is dan, dus ik ben wel nieuwsgierig. Ja, nou volgend jaar, 9 april, het passieverhaal. Samen vieren, och passie kent geen grens. Samen beleven, samen geluiden. Ik kijk het meest naar de eerste repetitie. Want we hebben elkaar zo lang niet gezien in het echt. En daarom is het tijd dat we wat gaan doen.
Nou, om te kunnen beginnen met repeteren natuurlijk. De handen jeuken me gewoon. Ik heb heel veel zin om te beginnen te werken met de cast en het koor en de band natuurlijk, die het geheel gaat begeleiden. Dus ja, ik kan niet wachten. Ik heb er echt heel erg veel zin in. Ja. Ik kijk het meeste uit naar het moment dat we echt met elkaar kunnen gaan werken. Dus dat we echt kunnen gaan repeteren. En met elkaar gewoon kunnen gaan werken aan een passieverhaal. Met elkaar kunnen gaan acteren, gaan zingen. En er echt iets heel moois van kunnen gaan maken. En daarnaast kijk ik er heel erg naar uit om dialect te gaan leren. Want ja, het is me nog niet gelukt om dat eigen te maken. Maar dat gaat vast helemaal goed komen. En natuurlijk het slot, hè, dat we dit kunnen gaan uitvoeren hier op deze prachtige locatie. Dus daar kijk ik echt enorm naar uit. Ja, ik kijk eigenlijk het meeste uit om gewoon lekker te gaan beginnen. Het heeft lang geduurd, ook dat we met z'n allen bij elkaar kosten zijn. En ik wil gewoon lekker muziek gaan maken. En met z'n allen gewoon het spektakel gaan beginnen. Ja, daar kijk ik het meeste naar uit. Ja. Ja, buiten de show, het passieverhaal van volgend jaar, kijk ik natuurlijk het meeste uit naar de Euregio Tour. Dan gaan we met de ganse cast in de bus door de gehele regio toeren. En dan gezellig samen liedjes zingen, eten, drinken, kletsen. Ja, dat lijkt me gewoon heel schoon met deze cast. En ja, dat lijkt me gewoon heel gezellig. Oh, dat ging half in het Nederlands. Passies hier de man.